Goedenavond, dames en heren. Welkom. Fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. Het nieuws van deze zondag, de 30 augustus. De familie van de vrouw die 26 augustus werd neergeschoten in Middelburg is een inzamelingsactie gestart. Het slachtoffer is de 21-jarige Kesban. Haar zus schrijft bij de inzamelingsactie dat Kesban in een diepe coma ligt en vecht voor haar leven. De familie hoopt €50.000 op te halen voor medische kosten, maar ook voor zorg als ze ontwaakt uit haar coma. Deze gemeenschapstuin in Groede voorziet zo'n 60 buurtbewoners elke week van groenten. De bekende tomaten, komkommers en aubergines kunnen zo worden geplukt, maar af en toe zit er ook een minder bekende groente tussen. Dit jaar voor het eerst zwarte tomaten. En je kan bij een rode tomaat heel makkelijk zien wanneer hij rijp is, maar bij een zwarte tomaat is dat moeilijker. Wat hebben we dan nog meer? De patissons, dat is dan een soort courgette. Dat is een witte platte schijf. Ja, het lijkt een beetje op een ufo. En die kun je dan als een courgette kun je die eten, die kun je vullen in de oven doen. Peter en zijn familie begonnen 5 jaar geleden met de aanleg van de tuin en de kas, waar nu meer dan 120 verschillende soorten groenten en kruiden groeien. Het belangrijkste vond ik eigenlijk dat je dus op een biologische manier groenten kweekt. En dat je dat voor een hele groep mensen doet. En ik wilde ook laten zien dat je op een andere manier groenten kunt kweken. Dan alleen maar de reguliere akkerbouw. Ja. Niet dat daar iets mis mee is, want dat is ook goed. Alleen, ja, er zijn meer methodes. De Tuinen van Groede is het enige Zeeuwse initiatief dat in de Duurzame Dinsdagkoffer zit. Die koffer zit vol met duurzame ideeën van burgers en bedrijven en wordt overmorgen, op Duurzame Dinsdag, aan het kabinet overhandigd. Je loopt vanuit het museum loop je een trapje naar beneden. Dat is in de toren van het oude gemeentehuis van Sint-Anneland. Loop je het trapje helemaal naar beneden tot in de kelder. En dan sta je in de kelder en dan begint de escape room. Het is weer eens wat anders. Een museum dat mensen opsluit. Het idee voor een escape room ontstond bij een vergadering van de dorpsvereniging in het kader van 75 jaar bevrijding. Het museum was meteen enthousiast. Dat brengt toch weer nieuwe mensen naar het museum. En we willen ook wat meer jonger publiek trekken. En de Meestoof had nog wel een geschikte ruimte over. Het is een voormalige kelder en die werd altijd gebruikt voor opslag. Dus ja, hij had niet zoveel nut. De escape room gaat de tweede helft van september open. Het is de bedoeling dat mensen niet alleen maar lol hebben, maar er ook iets van opsteken. Ja, je komt eigenlijk in contact met de lokale geschiedenis. Het schoolklasje bijvoorbeeld. Een schoolklasje van meer dan 100 jaar oud hier in het museum. Maar ook het verhaal van 75 jaar bevrijding. Over de 3 gesneuvelde Britse militairen komt erin terug. Iets over de meekrapteelt, ja, noem het maar op. Of de heren het zelf gaan proberen? Ik ben er nog een beetje huiverig van, maar ik ga het wel doen. Ik weet zelf al wel een beetje natuurlijk van de opdrachten, maar zeker in de testfase zal ik meetesten, ja. Tijdens de herinrichting van het molenwater in Middelburg is er rekening gehouden met het leefgebied van de beschermde rugstreeppad. En met succes. Er is alleen een gebiedje aangelegd, dat kun je achter me zien, waar dit bouwhek omheen staan. En daar binnenin ligt een watertje, een waterpartij waar ze voorheen altijd hun eieren afzetten. Een betonplaten, die liggen er nog, waar ze onder overwinteren en ook overdag onder slapen. En dat is in stand gehouden. En daaromheen zijn alle bouwwerkzaamheden aan de gang gegaan en aanlegwerkzaamheden. En de dieren konden daar gewoon rustig blijven. Hier, jonge rugstreeppad. Er zijn dus eitjes uitgekomen. Ja, klopt. Dit is een jonkie. En ik zie hier een jonkie. Hoe voel je je nu? Ja, ik vind het helemaal te gek. Kijk, daar doen we het voor. Kijk. Dus ja, daarvoor zal die voorziening aangelegd. En daarvoor zet je je in. Dus het is helemaal te gek dat het gelukt is. Zou je kunnen stellen dat al jullie inspanningen als amfibiewerkgroep en het geld wat de gemeente erin heeft gestopt, dat dat zijn vruchten heeft afgeworpen en dat het plan is geslaagd? Er zullen waarschijnlijk wat minder padden zijn, dat zal vast wel, maar het herstelt zich wel weer, denk ik. Maar ik heb er best wel veel vertrouwen in. Zeker gezien het feit dat ze hier gewoon lopen. Dan denk ik, ja, dat is eigenlijk het mooiste bewijs wat je hebben kan. Goes heeft de tweede kwalificatieronde van de KNVB-beker bereikt. Door een 1-0 overwinning op Sportlus 46 uit Woerden. Siebe Schets scoort hier diep in de verlenging het winnende doelpunt. Ja, dat was heerlijk. Ik bedoel, beter kan eigenlijk niet in de verlenging. Anders kom je weer met penalties en dan is het gewoon ja, winnen of verliezen.
Dus dat was echt lekker, ja. Begin oktober speelt Goes in de tweede kwalificatieronde, ook op eigen veld, tegen Odin 59. De winnaar van dat duel plaatst zich voor het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. Straks kunt u in Omroep Zeeland Sport kijken naar een ruime samenvatting van de wedstrijd van Goes. Hoek werd zaterdag uitgeschakeld door een 1-3 nederlaag op eigen veld tegen OFC. Hoek kreeg veel meer kansen dan de ploeg uit Oostzaan, maar scoorde te weinig. En daardoor zit het bekeravontuur er alweer op. We waren goed slordig in de afwerking, ik ook. Ik had er minimaal 2 moeten scoren, maar het zat er niet in. Nou, dan is de voetbalwet heel bekend, hè? Dan valt hij aan de andere kant erin. En dat doen zij uitermate effectief, dus complimenten richting OFC. Een behoorlijk natte dag was het vandaag door een trein van bij van zee, aangemoedigd door de hoge watertemperatuur. Het water is nog steeds 20 graden voor de kust en de noordenwind bracht ook veel regen. Lokaal meer dan 20 mm. Vooral Schouwen-Duiveland was erg nat. Aan zee werd het vanochtend al wat droger en er kwam ook redelijk wat wind bij. Maar die wind neemt vanavond geleidelijk aan wat af en vannacht blijft er nog een matige noordwestenwind over. Dat geeft verspreid een paar lichte buien, maar ook opklaringen en minimumtemperatuur rond een graad of 14. Morgen krijgen we windkracht 2 tot 4 terug, uit noordwest tot noord, met mooie zonnige perioden, maar ook bewolkte momenten en wat stapelwolken. En het blijft vrijwel overal droog, behouden ze een kleine lokale bui. Maximum morgen 17 à 18 graden. Dinsdag en woensdag is het rustig weer, met kans op mistbanken in de nacht en ochtend. Vooral woensdag. Maximum temperatuur dinsdag nog aan de magere kant, maar woensdag wordt het toch 20 of 21 graden. En dat niveau houden we vast later in de week, maar met een westenwind is er dan wel kans op wat regen. En kijk voor meer Zeeuws nieuws op onze site en op onze app. Zometeen hier Omroep Zeeland Sport en daarna ook nog de Kanon van Zeeland. Heel graag tot morgen voor een nieuwe Zeeland Nu en ik wens u nog een hele fijne zondagavond.